Ja, jij bent natuurlijk wel groot, hè. Bij mij is savanne. Luta huvudet bakåt och håll i dig. Ha en galen åktur. Ja, je moet hier gaan staan met bukken en dat die mensen dat daar kon zien. Oh, daar? Nee, daarachter zit er een, ja. Heel random. Dat is van de rare dingen, hè? Utgången mot vattnet. Gewoon de hoofdste, ja. Maar als we checken voor zo'n tegen ze niet goedkoop, dan gaan ze dat niet zo zo kopen. Zo. Oh my god. Ja, dat is de hele tijd zo. Oh my god. En die nog in. Oh my god. Ik ben zo gemakkelijk. What the hell? Ja, was wel echt top. De eerste drop was wel ongemakkelijk, sorry. Dat was echt ongemakkelijk. Dat laatste stuk vond ik echt crazy. Dat was echt top, dat ritje. En ja, heel soepel. Maar ik zei het toch, ik snap niet wat mensen zeggen dat dat ruw is. Ik ga mijn gordel al uit nu. Oh, die was top. Oh, Die vond ik echt dat top. was zo